maar dit huis! Hoe had ik dit niet kunnen weten? Wat een gave set, zeg. We gaan eens kijken naar 75583, Verschrikkelijke Ikke 4, Huis van de Minions en Gru. En dat ziet er super gezellig uit. Het heet Huis van de Minions en Gru. Het zou je maar overkomen. Ik denk dat Gru de rekening betaalt, maar de Minions die bepalen de dienst blijkbaar. Het ziet er ook knotsgek uit allemaal. Ik zie overal Minions en gekkigheid. Dus even kijken welke figuren we allemaal krijgen in deze set. Dat zijn natuurlijk die Minions, maar deze keer zijn ze mega. Mega Minion Tim, Mega Minion Mel, Mega Minion Jerry. Maar ik zie die dames er ook al aankomen die voor genoeg kattenkwaad zorgen. Eerst nog even langs Gru, Lucy. Er is een Gru Junior. Hey, spoiler voor de nieuwe film. En we hebben Margot, Edith en Agnes die het plezier compleet maken in dit huis. Wat mij opvalt is dat het huis heel erg lijkt op zoals ik hem ken uit de animatiefilm. En hij lijkt ook heel erg op het karakter van Gru. Heel hoog, puntig en misschien een beetje bang. Maar van binnen is het toch eigenlijk wel heel gezellig, gok ik. Ik denk dat we dat op de achterkant wel kunnen zien. Oh, wauw. Op de achterkant van de doos zien we de achterkant van het huis. Gaaf om die ook te kunnen zien, zonder hem open te maken. Wil ik wel gaan doen, maar ik ga toch eerst nog even checken wat er allemaal te vinden is straks. Ik zie Gru hier zitten op zijn relaxte rode stoel. Met bijlen erboven. Extra angstaanjagend natuurlijk. Het blijft altijd een beetje een boef, hè? Een rode bank, gezellig. Waar Gru Junior blijkbaar een ijsje zit te eten. Samen met mama. De slaapkamer natuurlijk. Helemaal in raketstijl. Gaaf. Net als in de film. Ja, in de lagere verdiepingen. Daar moet natuurlijk het laboratorium zitten van de Minions. Oh, kijk eens even. Die is hier koffie aan het brengen. Nou, ik ben echt super benieuwd waarom ze ineens van die lange armen hebben. Hier nog allerlei speelmogelijkheden. Er kan van alles draaien. Super gaaf. Ik heb vooral zin om ook het huis in te gaan. Maar daarvoor moet eerst die doos open. We gaan beginnen. Zakje 1 is af. En we hebben al iets heel vrolijks staan. Ik denk dat dit hoort duidelijk in de tuin. Lekker trommelfeestje. Muziek erbij. Gezellig. Dit is de onderkant van de boomhut. Nu is het zaak om de bovenkant te gaan bouwen. Ik zal je eerst nog even laten zien hoe het er dan naartoe ging in het boekje. Je kan de Builder-app gebruiken om de instructies te lezen, maar ik gebruik gewoon het boekje. En af en toe heb je naast het zakje, wat hoort bij die stap, heb je nog een extra onderdeel nodig. Dat hebben we bij deze stap ook, namelijk een touw. Ik denk boomhut, dus hier moet je vast langs omhoog klimmen of zo, of naar beneden glijden. Ik ga dan vooral verder bouwen aan de boomhut, want een boomhut zonder hut, dat is een halve boom. We gaan vooral lekker snel verder. Ja, daar is hij dan. De eerste Minion in deze set. Ik ben inmiddels bij zakje 4. De eerste 3 zijn al klaar. Ik ben op de helft. Dat is vooral de tuin. Die is af. Boomhut, feest, kabelbaan, gezelligheid, muziek. Super tof. Nu ben ik net begonnen eigenlijk aan het huis waar het om gaat. Het huis van de Minions. En Gru mag er ook wonen. Ik ga lekker verder bouwen aan de binnenkant van het huis. En ondertussen ben ik erg benieuwd of onze toy-testers al kunnen zien wat het verband is tussen die vrolijkheid en dit grijze blok. Dat wordt een vet huis. Ja. Wow. Dit is het huis van de Minions. Want er komt een nieuwe film, hè? Dat weet je. Oh, je met het oranje haar? Ja, dit is de moeder. Dat is het nieuwe babytje die de moeder mag. In de tussentijd mag Ik jij zie soort van een beetje vuurtjes. Dit lijkt wel een zipline. Het is ook een zipline, zeg maar. Wacht. Zie je hier zo? Dus die kan dan zeg maar... Ja, weet je dit zo? Misschien een kasteel. Ja, het lijkt er gewoon een Ja, beetje kasteel. op. Nou, volgens mij als je dit uiteindelijk drukt of zo, dan komt er iets uit, denk ik. Maar er moet ook wel iets in zitten, of niet? dat denk ik. Dat denk ik wel. Wacht, de deur kan open. Kijk, want als die moeder weggaat, dan kan de deur open. Ja. Zo, Minion erbij en hij is compleet. Wat een gave set, zeg. Ik vond hem op de doos al heel tof eruit zien, maar in het echt is hij eigenlijk nog wel wat indrukwekkender. Zoals ik al aangaf, heel karakteristiek de kenmerken van Gru in het huis verwerkt. Hoog, puntig, gevaarlijk, leuk contrast met het bouwwerk hier. Er is duidelijk een feestje aan de gang in de tuin met de meiden erbij. Ik zal even demonstreren dat je ook daadwerkelijk de kabelbaan af kan. Woehoe! Ik vind trouwens die elementen van die bladeren ook heel gaaf. En die mega Minions, die zijn ook wel heel erg grappig hoor. En dan het huis van de Minions en Gru.
Ja, heel mooi. Aan de voorkant saai, zwart. Precies zoals in de film. Heel mooi nagemaakt. Maar aan de achterkant, je vraagt je natuurlijk al af, waar is Gru eigenlijk? Nou, die zit hier op zijn troon. Open haartje erbij, je zit lekker warm. Ja, wat wil je nog meer? Lekker slapen. Ik zal hem even lekker in een bedje leggen. Laat het Gru niet zien, maar als ik het niet zeg, dan zeg jij het ook niet. Ah, deze set is echt schurkachtig goed. Er zijn zo ontzettend veel speelmogelijkheden. Ik denk dat je hier wel even zoet mee bent. Ik ben heel benieuwd wat voor kattenkwaad onze toytesters hier allemaal mee uit gaan halen. Oh my god, maar dit huis! Hoe had ik dit niet kunnen weten? Wat is het dan? Dit is Gru's huis. Minion. Kijk, dit is de baby. De baby. En als je dit omdraait, dan heb je een val. En er zit ook iemand met hele lange armen. Oh ja, maar kijk, in de eerste film, dan adopteert hij ze en dan moeten ze slapen in bommen. Eén hoog, één middelste klopt. en één heel Volgens laag. mij hebben ze dat expres Dat is gedaan echt van die heel bom. tof gedaan. Oh, die wacht, hier moet een baby in liggen, natuurlijk. Bedankt voor het bekijken van deze video. Ben jij nou benieuwd naar nog meer Lego of ander speelgoed? Klik dan hier!